Deze week staat Omroep PNM in het teken van het PNM-hoes. Een hele week wordt er geld opgehaald voor het plattelandshoes. Dit is het te realiseren hospice en verblijfhuis voor POMA's en Leudal. Wij gingen weer eens de straat op en vroegen: wat vindt u van dit initiatief? Zeg het maar. Een hele week wordt er geld opgehaald voor het plattelandshoes. Dat vind ik een goede zaak en wie eerder wil leven. Ja. Voor de mensen. Hier in de buurt, want we moeten altijd maar naar Venlo of naar Weert. Die zijn ook fijn, dat weinig. Ik nodig in zo'n grote gemeenschap met zo'n prachtig gemeentehuis en zoveel mensen, dat is hier op de plaats. Ja, ik vind het prima, ik vind het goed. Dat is heel goed dat je dat doet, joh. Ja. Dat het hier komt. Ja, dat het hier komt. Ik ken geen mensen, mijn zus is pas overleden en die wilde daar niet naartoe. Want zij is wel eens bij iemand geweest in een hospice. Zij vond het heel akelig, heel koud, heel kil. Dus zij heeft daarvoor gekozen om dat niet te doen. Maar ik denk dat het wel heel goed is. Ook dat mensen daar gewoon naartoe kunnen gaan, familieleden. En dat ze daar gewoon in rust bij die mensen kunnen gaan zitten. Dat vind ik perfect. Echt. Want? Want bij ons in de buurt is er een Tini van Zon, die zit in Venlo. Dat is niet zo gemakkelijk van daar te komen, van mensen die... Eerlijk gezegd heel weinig ervaring met hospice, gelukkig. Gelukkig maar. Gelukkig maar. Maar het feit dat er animo voor is, denk ik dat het toch wel een vraag voldoet. Maar als ik aan mensen spreek of hoor daarover, die familie hebben die daar gebruik van hebben gemaakt, die zijn heel positief. Dus het kan wel een aanvulling zijn hier op het hele gebeuren. Ik hoor er wel, wat ik ervan hoor van hospice, dat heel veel goede berichten, dat mensen daar heel veel aan hebben. Dat ze er gewoon kracht uit halen, dat ze daar... Ja, toch wel. En dan denk ik, ja. Dat vind ik heel goed. Ja, ik ben toevallig kort geleden naar een tante van mij in het hospice in Venray geweest. En ik vind het heel goed hoe dat ze dat met de mensen omgaan. Ik vind echt, en dat je toch in je eigen omgeving kan blijven, is voor heel veel mensen ook heel belangrijk. Want dat liet mijn tante ook blijken. Van ik ben niet thuis, maar ik ben wel in Venray, zei ze. Dus, en dat vind ik dus heel goed dat dat gaat komen. Voor de mensen die dus binnenkort gaan overlijden, dat ze toch in een huiselijke sfeer de laatste weken, maanden door kunnen brengen. Ik zou denken van wel, ja. Ik geloof toch dus dat er veel mensen zijn die daar wel met inzien, ja. Want dat is toch druk, dus die laatste fase van de mens, dat is toch voor mensen moeilijk door aan huis. We zijn er nog niet zo met bekend, hè? Maar ze noemen aan dat de mensen ouder werden en vergrijsd noemen ze dat. Geloof ik wel dat het in de toekomst wel duurder is dat het in de buurt zoiets is dat ze daar naartoe kennen. Want dat gaat absoluut komen, hè? Er komen allemaal meer oudere mensen. En dat is het enige wat ik op het moment er eigenlijk van kan zeggen. De moet hier zijn ervaring hebben van hoe loopt het allemaal. En dit is nou de beginfase waar je over vraagt om een antwoord te krijgen. Is dat wel nodig? Ja. Ik spreek over de toekomst. Dat denk ik wel echt wel nodig is. Wie het dan zo gaat lopen. Ik denk zeker dat we zo'n mensen moeten helpen. Dus als PLMA's een kans biedt, dan moeten ze er zeker voor opstaan. Dus doen. Dat is heel belangrijk voor de oude mensen die niet meer thuis kunnen zijn en de laatste levensdagen daar slijten wil. Nou ja, als die mensen niet meer thuis kunnen verzorgd worden, dan is het natuurlijk wel belangrijk dat die in een goede omgeving toch rust hebben. Ja. Dus ik vind dat wel goed. Of het nodig is, dat kan ik zelf niet beoordelen, maar ik denk dat dat zijn wel instellingen die in zo'n grote omgeving en zo'n grote gemeente wel noodzakelijk kan zien. Ja. Fantastisch, gewoon fantastisch. Dit is hier ook een fantastische gemeente. Ja. Heel menselijk. Dat denk ik echt dat het nodig is. Ik werk zelf in de zorg, dus ik weet wie dringend dat het nodig is. Dus een geweldig initiatief, zou heel fijn zien. Ja, ik hoop dat het gaat lukken met z'n allen. Ja. Dus dat goed sponsoren. Ja, zeker. Volgende week gewoon actie doen. Nou goed, zo heel veel succes ermee. Dank je wel. Oké.